Maarten Terhuurne, jij bent de PhD-onderzoeker aan de Universiteit Utrecht. Je doet onderzoek naar online vertrouwen en waardering. We hebben elkaar ontmoet tijdens de Second International Workshop on the Sharing Economy in Parijs, waar je ook een model rondom je eerste onderzoeksvraag hebt gepresenteerd. Kun je even kort vertellen waar jouw onderzoek over gaat? Ja, nou, waar ik onderzoek naar doe is hoe komt vertrouwen tot stand in de deeleconomie? En ik heb daar een literatuurstudie naar gedaan om eigenlijk ten eerste te kijken van wat is er al over bekend over deze onderzoeksvraag in de literatuur. En dat heb ik uiteindelijk samengevat in een soort van conceptueel model waarin ik eigenlijk verschillende factoren heb gecategoriseerd waar die vertrouwen in de deeleconomie zouden kunnen beïnvloeden. Een tweede stap is om te kijken van dan wil ik eigenlijk elementen van dat model verder gaan invullen. Wat is eigenlijk de kracht van die verschillende factoren op vertrouwen in de deeleconomie? En hoewel iedereen het natuurlijk volgens mij ook wel vindt dat de deeleconomie zo'n groot woord is waar heel veel platformen onder vallen. En er is zelfs ook wel discussie van welke platformen vallen er wel onder en welke vallen er niet onder. Ga ik in mijn tweede studie kijken van wat is nou de invloed van de reputatie op een platform, op het platform thuis afgehaald. Dat is een platform waar mensen maaltijden met elkaar in de buurt delen. En naast reputatie wil ik gaan kijken van wat is nou de invloed van de tekstbeschrijving van een verkoper op het platform thuis afgehaald op vertrouwen. Maakt het bijvoorbeeld uit wat voor tekst iemand eigenlijk typt, bijvoorbeeld in lengte of het soort woorden dat hij gebruikt. En maakt dat uit voor de koper, maakt dat onderdeel uit van zijn koopbeslissing. En uiteindelijk wil ik graag in mijn onderzoek ook nog gaan kijken van hoe kan ik dat vertrouwen tussen kopers en verkopers in de deeleconomie verder vormgeven. Dus kan ik het doel is om uiteindelijk een soort van interventie te ontwikkelen waarbij ik het vertrouwen tussen kopers en verkopers kan bevorderen. En als vertrouwen onterecht is, hè, bijvoorbeeld een verkoper die misschien de boel wil oplichten, dan zou dat ook op die manier aan bod moeten komen. Dus het moet niet alleen maar zo zijn dat kopers met iemand in zee gaat vanwege een slimme interventie en dat die uiteindelijk wordt opgelicht. Dat is dan uiteraard niet de bedoeling, maar wel op een natuurlijk eerlijke manier. Ja. Je bent nu bezig met het eerste deel van je onderzoek. Zoals je zelf aangaf, heb je de case van thuisafgehaald.nl gebruikt. Je hebt voor mij ook nog andere platformen gebruikt als eBay, als ik het goed kan herinneren. Nou ja, ik gebruik de data van thuisafgehaald. Ik heb er heel veel geluk. Ik ben ook heel blij mee dat thuisafgehaald graag met mij wil samenwerken in dit onderzoek. En ook wil wat meer licht wil scheppen op deze onderzoeksvraag. Dus daar ben ik heel dankbaar voor. Die relatie heb ik niet met eBay. Maar er zijn natuurlijk wel heel veel studies uit de literatuur die eBay als case gebruiken. En de database van eBay gebruiken. En ik gebruik, dus dat biedt wel een mooie basis om mijn resultaten te vergelijken met een platform zoals eBay. Hoewel er natuurlijk heel veel verschillen zijn tussen het platform eBay en het platform thuisafgehaald. Ja. Maar een reden om dat te doen is omdat er nog heel weinig bekend is over hoe reputatie werkt in een context als de deeleconomie. Er is gewoon nog heel weinig empirisch onderzoek in gedaan. Dus dan moet je eigenlijk wel gaan vergelijken met onderzoek dat er al is gedaan. En eBay is wel een platform dat ook peer-to-peer is. Dus wat dat betreft biedt het wel enige aanknopingspunten om vergelijkingen te maken. Ja, snap ik. Uiteraard zijn er ook heel veel dingen te bedenken waar we in ieder geval verschillen erin. Maar uiteindelijk, wat peer-to-peer staat, is daar zeker een gemeenschappelijke deler. Is het eigenlijk ook wel grappig, want in ieder geval binnen de deeleconomie en daarbuiten roept iedereen trust is a new currency, trust is a new gold. Mm-hmm. Terwijl er eigenlijk nog heel erg weinig van bekend is. Zou je ook niet kunnen zeggen van, goh, misschien dat de markt een beetje vooruit loopt op de resultaten? Ik denk dat reputatie wel heel erg belangrijk is. Dus dat ben ik wel eens met personen die dat roepen. Bijvoorbeeld een Rachel Botsman die inderdaad zegt van reputatie dat is
de nieuwe valuta in deze economie, de deeleconomie. En dat ben ik ook wel met haar eens. Tenminste, dat het gewoon heel erg belangrijk is. En op bepaalde platformen meer dan op andere platformen. Misschien komen we daar nog wel over te spreken. Maar je zou wel kunnen zeggen dat ze daar inderdaad wel een voorschot op nemen. Van, ja, er is nog, ja, gevoelsmatig lijkt reputatie erg belangrijk te zijn. En volgens mij is dat ook wel zo. Ik bedoel, dat blijkt ook wel uit de successen van platforms als nou, BlaBlaCar of Airbnb. Maar of dat bijvoorbeeld ook is op andere platformen zoals Thuis Afgehaald, ja, dat weet ik eigenlijk nog niet. En dat zou een Rachel Bosman ook nog niet kunnen weten. Dus ja, die vraag blijft nog onbeantwoord. En als je kijkt naar vertrouwen, kijk, uiteindelijk zijn er natuurlijk verschillende pijlers van vertrouwen wanneer je kijkt naar deeleconomie-platform. Je hebt natuurlijk in ieder geval het vertrouwensprofiel. Mm-hmm. En hetgeen inderdaad wat mensen over zichzelf zeggen en wat andere mensen over hun zeggen. Mm-hmm. Je hebt natuurlijk ook het vertrouwen in het platform zelf. In de overkoepelende brand en filosofie van het platform. En in sommige gevallen heb je ook vertrouwen door bijvoorbeeld verzekeringen. Jongens, als het misgaat, dan is het geregeld. Oftewel, de laatste twijfel wordt daarin weggenomen. Ja. Dus daarin kan ik ook zien dat eigenlijk vertrouwen iets breder is dan alleen, even onderbiedig gezegd, de profielen en ratings vanuit de individuele gebruikers. Ja, nee, absoluut. Ja, het is goed dat je dat aangeeft, dat je vertrouwen eigenlijk vanuit verschillende perspectieven kan bekijken. Zoals ik het zie, zijn er eigenlijk drie belangrijke perspectieven waaruit vertrouwen eigenlijk is opgebouwd. Of waar vanuit je vertrouwen kan bekijken. Dus dat doe ik ook in mijn onderzoek. En dat is inderdaad een institutioneel perspectief. Dus de verzekeringen die als het ware als een backup functioneren. Of als een vangnet voor een transactie. Die rol kunnen platformen ook vervullen. Bijvoorbeeld Airbnb. Biedt een 1 miljoen verzekeringen aan voor de host, dus de mensen die gasten ontvangen. Daarnaast natuurlijk het interpersoonlijk contact ook heel belangrijk. Online manifesteert zich dat in bijvoorbeeld chats, maar ook in de profielbeschrijvingen van de verkopers en kopers. En natuurlijk de mensen zelf die eraan deelnemen. Hè. Dus een individueel perspectief. Dus de geneigdheid tot vertrouwen is dan heel erg belangrijk. En dat is, misschien ken je zelf wel mensen die zeggen, nou, ik zou dat echt nooit doen. Ik zou nooit mijn appartement beschikbaar stellen via een website als Airbnb. Want dat vertrouw ik gewoon niet, onbekende in mijn huis. En sommige mensen doen dat wel. En daar zit dus wel een verschil in aard van vertrouwen. Hoe mensen ten opzichte van andere mensen staan of graag hun vertrouwen leggen in de handen van andere mensen. Dus ja, daar zitten wel verschillende perspectieven in. En ik kan me voorstellen dat op een gegeven moment die groep die het zegt, jongens, zou ik nooit doen, uiteindelijk kunnen worden overgehaald door de goede ervaringen vanuit hun peers, omgeving, van de mensen die het wel hebben gedaan. Ja, dus ik denk dat die groep mensen echt een hogere barrière over moeten en een veel meer garanties nodig hebben. Van zowel instituties als ze dan uiteindelijk zaken gaan doen, zullen zij misschien veel eerder zaken gaan doen met verkopers die een gegarandeerde goede reputatie hebben. En bijvoorbeeld eerder de verkopers overslaan die misschien nog net nieuw zijn in de markt en weinig reputatie hebben opgebouwd. Dus zij zullen veel meer garanties nodig hebben om hun vertrouwen te kunnen ontwikkelen. Ja. En voor mij zijn we daar eigenlijk al nu stiekem eigenlijk al bezig met je eerste onderzoeksvraag. Welke factoren, wat zijn de factoren die, even in Engels zegt dan, which factors influence customers' trust in transactions in the sharing economy? Mm-hmm. Wat is eigenlijk uit dat eerste deel van je onderzoek gekomen? Wat waren in je omgeving, ook uit de literatuur, de factoren die van invloed zijn op vertrouwen? En wat zijn ook de opvallende dingen die je hebt gezien die je misschien aan het denken hebben gezet? Ten eerste is het zo dat je vertrouwen dus vanuit drie perspectieven kan bekijken. Het is misschien heel verleidelijk om in de deeleconomie vertrouwen alleen te bekijken vanuit de interpersoonlijke interactie. Van ja, het is toch peer-to-peer en
En dan speelt bijvoorbeeld alleen reputatie misschien een hele belangrijke rol. Dus wat ik al heb gevonden is dat je dat veel breder moet pakken. Dus die drieslag, hè, instituties, interpersoonlijk, individueel. Dat er drie belangrijke perspectieven zijn van waaruit je vertrouwen kan bekijken en waar vanuit vertrouwen ontstaat. In het interpersoonlijke zou je kunnen zeggen van, nou ja, daar speelt eigenlijk een aantal dingen een rol. Bijvoorbeeld gepercipieerde reputatie, heel belangrijk. Dus daar starten we ook mee. Is dat de nieuwe valuta? Hele belangrijke factor. Maar bijvoorbeeld ook een factor als de familiarity. Dus hoe bekend ben je met iemand anders waarmee je zaken doet? En die bekendheid die kan ontstaan door bijvoorbeeld chatten. Bijvoorbeeld een platform als PeerBee biedt de mogelijkheid aan, voordat je tot een transactie overgaat, ga je eerst in een kleine chat over, via een chatvenster. En daarmee kun je al een soort van bekendheid gaan opwekken. Mensen doen dat bijvoorbeeld ook met Airbnb. Voordat je eigenlijk eerst een boeking al direct plaatst, is het misschien wel verstandig om eerst even een soort van onzinvraag te stellen. Van, goh, zijn handdoeken nou echt inbegrepen bij jouw appartement? Zodat je even een gevoel krijgt van wie zit er nou achter dit appartement en wie biedt het nou eigenlijk aan. En daarnaast zie je ook, en dat heeft mij wel opgevallen, dat similarity, dus in hoeverre lijken mensen op elkaar, dat ook een hele belangrijke rol speelt. Mensen boeken toch, kopen toch eerder een product of dienst van iemand die ook echt op hun lijkt. En dat zie je bijvoorbeeld bij couchsurfing ontstaan. Het interessante is daarbij dat gebruikers van couchsurfing zeggen dat, ik doe vooral mee aan dit platform omdat ik een gevoel van avontuur wil beleven. Dus dat betekent dat ik, dat het mij eigenlijk helemaal niet uitmaakt bij wie ik nou op de bank slaap. Maar als je nou de data gaat bekijken, dan zie je dat uiteindelijk couchsurfers de mensen uitkiezen op wie ze het meest lijken. Dat kan achtergrond zijn, dat kan etniciteit zijn, dat kan geslacht zijn. Maar dat die avontuurlijkheid toch wel gedeeltelijk wegvalt. Een andere belangrijke factor is dus ook de geneigdheid tot vertrouwen. Dus dat is heel individueel, is meer een psychologisch karakter. En ja, dat is echt een karaktertrek. En die geneigdheid tot vertrouwen, die bepaalt of iemand überhaupt meedoet aan de deeleconomie. En dat bepaalt ook in hoeverre hij bereid is om vertrouwen te geven. En in hoeverre hij het nodig heeft dat bepaalde instituties ook vertrouwen dekken en garanderen. En dat hij echt zo'n vangnet nodig heeft waar we het zojuist ook over hadden. Ja. En het vangnet, dat kan ook zijn, in ieder geval even ook hoe ruim je in het leven zit, dat in ieder geval ook gewoon de mogelijkheid die je hebt, oftewel kun je het bijvoorbeeld leiden als er iets stuk gaat, of heb je dan echt een probleem en zou je daardoor bijvoorbeeld in ieder geval je werk niet meer kunnen doen. Ja, precies. En het hoeft niet altijd van die hele grote dingen te zijn. Dus dat je bijvoorbeeld je appartement helemaal vernield wordt. Of dat je auto, dat daar een deuk in wordt gereden. Ja, het kunnen ook kleine dingetjes zijn. Dat, stel dat je gast ontvangt via Airbnb. En dat mensen kijken toch wel in jouw kledingkast. Of kunnen bepaalde laadjes opentrekken waar je misschien privéspullen in heb liggen, of je privé foto's met familieleden. Ja, het zijn toch vreemden die dat ook bekijken en die ook toegang geeft tot jouw privéleven. En er hoeft niet altijd iets stuk te gaan of iets verkeerd te gaan, maar je geeft wel mensen in één keer toegang tot jouw privédomein. En in hoeverre voel je je daarin comfortabel? Hè? Sommige mensen kunnen heel makkelijk die stap maken, dat vind ik helemaal niet erg. Maar ik kan me ook heel goed voorstellen dat er ook een grote groep mensen is die zeggen van, dat vind ik eigenlijk niet fijn en dat hou ik liever voor mezelf. Of de gedachte dat er nu mensen in mijn eigen bed slapen, en dat ik daar zelf daarna weer in datzelfde bed moet gaan slapen, dat vind ik toch niet echt prettig. Dus dat vind ik wel heel goed begrijpbaar. Ja, en ik ook deels ook wel afhankelijk van de noodzaak tot. Het kan zijn dat je stel bijvoorbeeld je bent je baan kwijt en je kunt je huur niet betalen.
dan stap je waarschijnlijk wat eerder over bepaalde twijfels heen die je wel voorheen had, dan wanneer je eigenlijk gewoon het niet zozeer direct nodig hebt en het alleen maar een mooi extraatje is. Mm-hmm. Ja, nee, dat kan ik heel goed begrijpen. Dus, ja, er zijn natuurlijk verschillende factoren die daar dan weer een rol in spelen van de motivatie van iemand om überhaupt als een platform deel te nemen. En ik kan me voorstellen dat als je echt moet of zo, of dat je op een of andere manier je inkomen moet aanvullen of echt afhankelijk bent van het inkomen, dat je al snel bent geneigd bent om dat soort barrières overboord te gooien en zeggen van dat maakt me niet meer zoveel uit. Maar als je de deeleconomie afzet tegen de reguliere economie, dan blijft het nog steeds een heel klein onderdeeltje ervan. En er doen nog, dus relatief gezien, nog niet zo heel veel mensen aan mee. Dat kan komen door deels onbekendheid, maar ook het gevoel dat mensen hebben van deze economie, dat trekt me er eigenlijk nog niet aan vanwege dat vertrouwensaspect. Ja, ja. Nu zie je ook dat platformen ook steeds bezig zijn om drempels te verlagen. Om zowel vraag als aanbod, om uiteindelijk maar meer transacties te krijgen. Mm-hmm. Een stukje uiteraard eigen belang, maar ook een stukje belang natuurlijk ook vanuit de gebruikers. Bij Airbnb kreeg ik wel eens een mail van: "Goh Martijn, we hebben nu in jouw buurt zoveel duizend appartementen waar je niet meer eerst die vraag hoeft te stellen, maar waar je eigenlijk gewoon zonder blik of bloos direct wordt geaccepteerd." En normaal bij Airbnb, dan stuur je een verzoek van: "Jongens, mag ik in jouw huis slapen?" Met de motivatie erbij. En vervolgens maakt de eigenaar een keuze. Het wordt ook steeds vaker dat wordt overgeslagen. En de mensen zeggen van: "Goh, weet je wat, kom maar." En daar zie je ook qua vertrouwen dat uiteindelijk de aanbodkant, mensen die hun appartement of huis verhuren, eigenlijk zoveel vertrouwen hebben in de voorselectie van een Airbnb. Mm-hmm. Dat ze eigenlijk dat stukje interactie overslaan. Deels misschien een stukje gemak, maar ook deels uiteindelijk om ook misschien hun conversie ook te verhogen. Mm-hmm. Wat zie je daarin gebeuren? Want daar zie je eigenlijk dat vertrouwen tussen de individu eigenlijk een beetje minder belangrijk wordt en eigenlijk meer eigenlijk de link wordt gelegd tussen het individu en het vertrouwen in het platform. Ik denk dat procentueel en ook in aantallen gaat er uiteindelijk heel weinig mis in de deeleconomie. Ik zeg, vertrouwen wordt niet veel beschaamd. Er zijn weinig grote incidenten die er daadwerkelijk plaatsvinden. Dus ik denk dat aanbieders die gewoon zonder blik of blozen maar verzoeken accepteren, dat die wel deels gerechtvaardigd zijn. Gewoon op basis van het feit dat er heel weinig incidenten plaatsvinden. En dat platformen, en dat geldt eigenlijk over gewoon, dat geldt ook voor de wereld waarin we in leven, bevolkt worden door mensen die goede intenties hebben, die het goede met de mens voor hebben en die gewoon een leuke vakantie willen hebben. Hoor, en een leuke tijd in je appartement willen hebben. Dus dat vind ik eigenlijk helemaal niet zo raar ook, dat die verkopers dat op die manier doen. Dus dan zou je eigenlijk ook kunnen zeggen van, het is ook heel makkelijk om een accountje aan te maken op Airbnb. En ja, Airbnb doet ook wel een voorselectie in die zin dat ze vragen om een identiteitscheck en zo. Je moet wel, als je een account aanmaakt, een aantal zaken invullen en oprecht invullen, je telefoonnummer bijvoorbeeld of je Facebook profiel. En die identificatiecheck of het invullen of het doorgaan van al die stapjes, hoewel dat ook wel te faken is, maar goed, dat kan toch al wel zoveel vertrouwen geven voor een verkoper dat hij zegt van dat hele interactie gebeuren, het opbouwen van een bepaalde bekendheid met mijn koper, vind ik eigenlijk helemaal niet meer zo belangrijk. En ik vertrouw gewoon ook, ik vertrouw daarop en daarnaast misschien ook wel op een soort van aangeboren goedheid van de mens misschien ook. Wat ik ook helemaal niet onterecht vind. Oh, ook mooi gezegd, hè? De aangeboren goedheid van de mens. Ja, op zich hebben ze daar wel wat. Ja, ik bedoel, dat is nog zo. Is natuurlijk ook zo. Ik bedoel, vergelijk maar je dagelijkse leven, de boodschappen die je doet. Je stapt ook zomaar ook een bus in met een buschauffeur die je niet kent. En die vervolgens wel
een bus met misschien 50, 100 mensen rijdt, of een taxichauffeur die je ook niet kent, waar je ook niks weet over hoe zijn vaardigheden zijn met betrekking tot autorijden. Dus we maken in het dagelijks leven continu beslissingen gebaseerd op waar vertrouwen aan ten grondslag ligt. En waar we ook niet telkens maar weer rationele beslissingen gaan nemen van ja, hoe zit dat eigenlijk? Wat is de reputatie van diegene eigenlijk die die handeling uitvoert? Dat zou het dagelijks leven volgens mij ook onmogelijk maken. Dat kan bijna eigenlijk niet. En in de deeleconomie leunt natuurlijk wel op grotendeels op dat soort beslissingen. We gaan telkens weer die reputatievariabelen bekijken. Hoeveel sterren heeft iemand verdiend? Wat zijn nou de reviews geweest van andere mensen? Hoe presenteert hij zich eigenlijk in zijn profiel? Wat zijn zijn foto's? Wat zegt zijn tekst nou over hem? Maar misschien is dat wel iets wat meer aan de koperkant ligt. Maar dat weet ik niet zeker hoor. Dus als iemand een product wil afnemen, dat die misschien wat meer risico loopt. Maar dat hangt ook een beetje van product of dienst af. Want als jij een verkoper bent op Airbnb, loop je volgens mij wat meer risico dan de koper. Want iemand komt in jouw appartement. Als hij er een janboel van maakt, dan, dan zijn de gevolgen groter dan andersom. Maar aan de andere kant kom je in een stad waar je waarschijnlijk nooit meer reist of niet vaak. Mm-hmm. Je hebt ook zooi bij je, je hebt lange reis gemaakt. Mm-hmm. Je hebt ook vaak, je kent de cultuur, de buurt niet. Of als het misgaat, dan sta je er in je eentje voor. Ja. Dus ik kan me voorstellen dat in ieder geval het gevoel wat ik net heb gehad, zeker ook in de keer dat ik bij Airbnb locaties ben geweest, waar niet heel veel, in ieder geval die niet heel veel ervaring hadden in het verhuren. Dat ik wel van tevoren had van, maar wat nou als diegene een week van tevoren zeggen van, goh Martijn, ik kan toch niet en zoek het maar uit. Of wat dan als je daar kom en diegene die is onbereikbaar en ik sta daar een beetje ergens, in dit geval was het in Helsinki, ergens midden in Helsinki en ik denk van ja shit, ja wat moet ik nou? En het enige alternatief is een hotel wat waarschijnlijk 5 keer duurder is omdat ik last minute daar binnen wil komen. Dus ik denk uiteindelijk ook, en ik ook wel een beetje, ja, en ik noem het wel een interview, maar eigenlijk is het gewoon een gesprek wat we hebben en waar wij ook beide ook hard op nadenken. Waar ik een beetje ook in hetgene wat je ook hiervoor zei een beetje op kom nu, is uiteindelijk dat we eigenlijk als mensen een soort van default wantrouwen hebben voor iets nieuws. En eigenlijk dingen nodig hebben om ons maar die drempel over te krijgen. En mm-hmm. Hoe meer wantrouwen we hebben of hoe meer ongemak we voelen, hoe meer dingen we nodig hebben om die drempel over te komen. Maar uiteindelijk als we ermee bekend zijn, als je wat kijkt naar die aanbiederskant van Airbnb, zodra diegene bij bekend is en het gevoel heeft van jongens, het komt wel goed, dan is eigenlijk die deal voor het vertrouwen voor iets bekends. En dan heb je eigenlijk veel minder die één op één conversatie nodig, mm-hmm. Om in het geval van Airbnb, omdat je eigenlijk zoveel vertrouwt in Airbnb en hetgeen wat ze doen en ook in hun voorselectie, mm-hmm. Dat je denkt van jongens, ja, dat komt wel goed. Wat ook zou kunnen leiden tot, en uiteraard is dat nu niet te onderzoeken, maar daar ben ik wel heel benieuwd naar, is wat nou als iedereen uiteindelijk in de wereld 10 keer met Airbnb, om het bij het voorbeeld te houden, gebruik heeft gemaakt, en waar eigenlijk die default wantrouwen naar default vertrouwen is gegaan, als Airbnb uiteraard ook zijn belofte kan blijven waarmaken, mm-hmm. Dat dan uiteindelijk die 1-op-1 reputatie profielen eigenlijk helemaal niet nodig zijn. Omdat we eigenlijk hetzelfde als dan met de bus of mm-hmm. Het vliegtuig mm-hmm. Denken van jongens, oké, ik vertrouw in KLM, ik vertrouw in NS. Ja. Dus het zal wel goed zijn. Mm-hmm. En eigenlijk maakt het helemaal niet uit in ieder geval wie erachter zit. Want ik vertrouw dat zij het wel goed voor mij doen. Dus in die situatie zou je kunnen zeggen van oké, uiteindelijk komt er een keer een tijd dat het hele één-op-één peer-to-peer vertrouwenssysteem gewoon compleet overbodig is. Mm-hmm. Omdat we toch al geloven in het regulerend vermogen van de platformen, van de merken daarboven. Ja, nou, daar geloof ik eigenlijk niet zo in. Omdat... Heel fijn, wel. Nou ja, kijk, omdat de reputatie ook nog een andere functie heeft. En dat is volgens mij ook wel het discrimineren in kwaliteit tussen aanbieders. Dus dat blijft volgens mij ook wel heel belangrijk. En dus in een wereld waar iedereen zegt van ja, waarin je denkt van nou, binnen zo'n platform zitten allemaal gebruikers. Die hebben het goede met elkaar voor.
Dus die bieden een goed product aan. En als we het product afnemen, dan gaan ze er ook op de juiste wijze mee om. Dan wil je volgens mij nog steeds als koper, wil je het beste product op dat moment, op dat tijdstip in die specifieke stad hebben. Dus als ik naar Parijs ga en ik zie een aanbod van 100 appartementen waar ik uit kan kiezen, dan ga ik wel reputatie gebruiken om het beste appartement te kiezen. Dan gebruik ik reputatie niet zozeer meer om te denken van, nou, heb ik überhaupt wel een appartement? Als ik daar dan ben, moet ik me dan zorgen maken dat ik dan toch moet uitwijken naar een hotel waar ik 5 keer zoveel voor moet betalen? Nee, dan ga ik reputatie meer gebruiken van om te kiezen tussen kwaliteit, tussen al die aanbieders. Ja, precies. Dus als jij iets, dan wordt uiteindelijk reputatiescore niet go-no-go. Want sowieso is het een go. Maar meer eigenlijk een beetje hetzelfde als de wanneer je een vakantie gaat boeken op random.nl of wat dan ook. Hè, op een gegeven moment dan krijg je al die hotels. En de ene heeft een 4,3 star rating en de andere heeft een 4,7 star rating. Mm-hmm. En op basis daarvan en ook wat andere mensen ervan zeggen, kies jij. Of misschien wat bijvoorbeeld gebeurt op Zoever.nl. Je hebt eigenlijk al ergens voor gekozen. Mm-hmm. Maar toch ga je even kijken wat mensen ervan vonden. Ja. Ja, exact. Dus je gaat gewoon differentiëren tussen aanbieders. En daar heb je die reputatie. Komt dan natuurlijk uitstekend om de hoek kijken. Ja. En nog steeds kun je misschien wel een goede tijd hebben bij een aanbieder die 2 sterren heeft. Maar je gaat je toch wel vragen zelf. Waarom heeft hij maar 2 sterren? Daar moet toch wel iets mee zijn. En dat wil nog niet eens zeggen dat hij niet een goed appartement ter beschikking heeft. Maar bijvoorbeeld misschien ligt hij heel ver van het centrum af. Waardoor mensen gewoon heel erg ontevreden waren en uiteindelijk maar 2 sterren gaven. Ja, ja. Maar ja, dat is ook vaak een kwestie van communicatie. Want ja, als je het niet communiceert, dan ben je teleurgesteld. Ja. Maar als je het wel communiceert, dan neem je mee in je keuze. En denk je hooguit als je bent van ja shit ja, ze hadden gelijk. Ja. De volgende keer dan doe ik het niet meer. Ja, dus dat, het appartement is gewoon niet zo schoon als je van tevoren dacht of zo. Ja, dat zijn dingen die lastig te controleren zijn vooraf. Ja. Ja. Daar heb je toch wel die reputatie voor nodig. Ja, maar dat betekent ook dat je uiteindelijk als je in de deeleconomie aan de aanbiederkant bent, vooral maar ook wel aan de vraag, maar vooral aan de aanbiederkant, dat je eigenlijk ook een soort van constante kwaliteit moet gaan neerzetten. Omdat ja, op basis van mensen van jou hebben verteld, mensen ook een bepaalde verwachting hebben. Mm-hmm. Op het moment als die kwaliteit niet wordt waargemaakt, mm-hmm. dan heb je een teleurstelling en heb je een slechte rating aan je broek hangen. Ja, ja, nee, dat klopt. Dus je zal echt als ondernemer in de deeleconomie echt je best moeten doen om sowieso echt een hoge kwaliteit te leveren. En ook in staat moeten zijn om dat over te brengen en dat te kunnen verkopen door middel van foto's, goede teksten schrijven. En ja, dus het kan natuurlijk voorkomen dat verwachtingen en beleving echt uiteen gaan lopen en dat zorgt voor een negatieve rating. Ik denk dat de reputatie nog steeds heel erg belangrijk zal zijn, ook in de toekomst. En dat is het altijd geweest. Ook in de middeleeuwen, toen mensen nog niet zozeer, toen er nog geen systeem van sterren waren en allerlei feedback die je kon inzien. Maar reputatie, iedereen had toen ook een reputatie, alleen die reikte niet heel erg ver. Mm-hmm. Niet buiten de stadsmuren van een bepaald kasteel of zo, zou ik maar zeggen. Ja, ja. Maar je had hem wel. En om die te achterhalen moet je gewoon met veel mensen praten. Of wat is nou de waarde of de kwaliteit van die diensten? Ja, grappig, net zei je ondernemer in de deeleconomie. Zie je de mensen die het aanbieden in de deeleconomie ook echt als ondernemers? Hangt van het platform af. Hangt van het platform af. Ik denk dat Airbnb aanbieders wel degelijk te typeren zijn als ondernemers. Je verdient er echt een goed. Je kan er een hele goede boterham mee verdienen. En als we Airbnb moeten geloven, dan wordt dat ook wel gedaan. Hè? Dat mensen echt gemiddeld echt honderden dollars, als je het over de Amerikaanse markt hebt, daarmee op jaarbasis verdienen. Ja, dan ben je wel richting echt een ondernemer.
misschien nog niet dat je zover dat je er ook echt een jaar inkomen op aan overhoudt, maar toch wel een hele leuke aanvulling op je inkomen, zou ik zeggen. Maar ben je een gebruiker op PeerB of thuis afgehaald, ja, dan ben je eigenlijk, dan vind ik je niet zo'n ondernemer in de klassieke zin van het woord. Maar dan ben je een, ja, zou ik meer zeggen, een enthousiasteling. Mm-hmm. Die in zijn enthousiasme ook graag zijn product en zijn diensten wil aanbieden. Ja, tenzij je denk ook aanbieden wordt op PeerBGo. Want daar kun je precies zien wat er in jouw, waar in je buurt vraag naar is. Ja. En dan is de kans aanwezig dat je zegt, weet je wat, ik zie dat veel vrij zijn een bakfiets. Ik koop een bakfiets om die te gaan verhuren. Mm-hmm. En dan ben je wel, wel op kleine schaal, maar wel natuurlijk echt wel ondernemend bezig. Dan ben je zeker, ja, dan gaat je insteek en je motivatie waarom je überhaupt deelneemt aan zo'n platform echt veranderen. En en dan kun je ook nog wel vragen van, goh, is er ook nog wel sprake van deeleconomie op een gegeven moment? Ik bedoel, het blijft een diffuus begrip, maar volgens mij, volgens heel veel mensen is het toch wel belangrijk dat er sprake is van onbenutte capaciteit die wordt ingezet. En zodra jij echt spullen gaat aankopen, het zijn een bakfiets, het zijn een extra appartement, puur en alleen om te gaan verdienen in deze deeleconomie. Ja, is er dan nog wel sprake van een deeleconomie, zou je kunnen zeggen. Ja. Nou ja, en volgens veel definities is dat op dat moment dan niet meer zo. En dan heb je nog een grijs gebied, als we toch definitie gaan shiften. Ja. Dat ook deeleconomie of deelplatformen mm-hmm. ook ervoor kunnen zorgen dat bepaalde producten die je eigenlijk niet kunt betalen, wel weer toegankelijker worden. Stel bijvoorbeeld, ik heb mm-hmm. de grote wens om ooit een keer een bakfiets te hebben. Mm-hmm. Ik kan hem niet betalen. Mm-hmm. Maar als ik kijk, voor mijn wacht even, maar als ik hem nu 3 keer in de maand via PeerBGo verhuur voor 25 euro per keer, dan opeens wordt het wel voor mij toegankelijk om het bezit te hebben. Dus daarmee kun je ook stellen dat ook de economie in sommige gevallen ook eigenlijk toegang tot, een mogelijkheid tot bezit stimuleert. Ja. Ja, even off topic van het onderzoek wat je aan het doen bent, maar dat heeft even hardop gedacht. Ja, nee, daar ben ik met je eens. Je zult wel die initiële investering altijd moeten doen. Dus je moet toch wel eerst die bakfiets kopen, inderdaad. En je kan hem zo. Dus je zal al wel dat bezit moeten hebben om überhaupt die bakfiets te kunnen kopen. Daar heeft de deeleconomie op dat moment nog niet zoveel mee van doen. Maar je kan hem wel weer terugverdienen via de deeleconomie. Ja, daar ben ik wel met je eens. Ja, dus ja, plus in wat bezit, kijk, je zegt dat geld moet je hebben, maar dat geld kun je ook gewoon lenen of dat zou je ook weer kunnen lenen. Ja. Of gaan crowdfunden. Ja. Ja. Dat is ook weer een mooie model. Nee, dus om te zeggen van dit is de deeleconomie en dat is het niet, dat blijft gewoon een hele lastige kwestie. En je ziet ook dat in de literatuur of in de discussie in de academische gemeenschap, dat daar helemaal nog geen overeenstemming over is. Maar dat er wel belangrijke elementen zijn die de deeleconomie tot de deeleconomie maken. En de ene wetenschapper zegt van ja, dit element vind ik niet zo belangrijk, dat gooi ik eruit. En de andere wetenschappen zeggen, ja, dat vind ik zo belangrijk, dat moet erin blijven. En als er een transactie is waarin dat element niet aanwezig is, dan is dat voor mij al geen deeleconomie meer. En ja. Er zijn ook wetenschappers die zeggen, ik vind dat er die onbenutte capaciteit, die moet aanwezig zijn. En dat betekent dus ook dat je dus ook alleen maar producten kan aanbieden. Want als je over een dienst hebt, ja, hoe kan er daar nou sprake zijn van onbenutte capaciteit? Ja. Dat kan niet echt. Ja. Wie ben jij om te zeggen dat ik die tijd nutteloos gebruik? Ja, ik bedoel, ja, stel dat ik een kok op thuis afgehaald ben en ja, wat mijn capaciteit of mijn vaardigheden of mijn tijd als kok, ja, is dat nou onbenut of niet? Ja, dat is niet te zeggen. Dus dan vind ik thuis afgehaald ook geen deeleconomie meer. Ja. Ja. Dat kan, maar dan gevoelsmatig zou ik al heel snel zeggen van ja, dan ben je wel al heel rigide in je opvatting van wat is deeleconomie en wat is niet. Het viel me sowieso op dat er weinig consensus was, in ieder geval binnen de wetenschap, over het begrip. Op zich prima natuurlijk, want het is een zoektocht, maar het voor mij als buitenstaander had ik daar wat meer van verwacht, ook in het verhaal van in Parijs. Even terug naar je onderzoek. In ieder geval, je bent nu bezig om te kijken, jongens, wat zijn de effecten op reputatie wanneer je kijkt naar de textuele onderdelen van een profiel.
Nou, ik kijk meer wat zijn de effecten van die profielteksten op vertrouwen. En nog niet zozeer op reputatie. Maar op heel veel platformen in de deeleconomie schrijven kopers en verkopers vooral ook een profiel over zichzelf. En schrijven dus ook een stuk tekst over zichzelf. En ik ben heel erg benieuwd van wat is nou het belang van die tekst? Nemen kopers die nou mee in hun aankoopbeslissing? Of doen ze dat juist niet? Of maakt dat eigenlijk helemaal niet zoveel uit? Dus iemand die bijvoorbeeld überhaupt geen tekstbeschrijving over zichzelf heeft. Of misschien maar 1 of 2 regels. Of iemand die een A4'tje aan tekst over zichzelf schrijft. Is dat nou voor invloed op die aankoopbeslissing van die koper? En dat is meer gewoon het aantal woorden. Maar ook als je kijkt naar inhoudelijk naar de tekst zelf. Wat voor woorden gebruikt iemand? Is iemand bijvoorbeeld heel egocentrisch in zijn tekst? Dus gebruikt heel veel woorden waar het woord ik voorkomt of waar het woord mij voorkomt? Of maakt hij ook heel veel links naar andere mensen? Dus is hij heel sociaal in zijn tekstbeschrijvingen? Zijn dat bijvoorbeeld weer factoren die van invloed zijn op die aankoopbeslissing? Daar ben ik heel erg benieuwd naar wat het antwoord daarop is. En kun je daar al iets over zeggen? Of misschien in ieder geval wat verwachtingen? Of ja, maar verwachtingen opvallen? Kan ik wel uiteraard. Want ik zit er middenin en ik heb daar nog gewoon nog 0 resultaten over. Maar ik zou toch wel verwachten dat mensen die überhaupt meer over zichzelf prijsgeven. En in dit geval hebben we het over platformen thuis afgehaald. Dus koks die meer over zichzelf vertellen. Dat die dat ook meer van invloed is op de aankoopbeslissing van de afhaler. Mm-hmm. Gewoon puur om het feit dat iemand wat meer over zich laat zien. En dat je ook een gevoel van bekendheid met zo'n kok kan ontwikkelen. En dat je ook een soort van gepercipieerde relatie, hoewel je elkaar nooit hebt ontmoet en je leest alleen maar een tekstje, kun je er al wel een aantal beelden bij vormen van hoe is nou die persoon? Want uiteindelijk ga je diegene wel in het echt ontmoeten. Je gaat echt naar zijn huis toe en je komt echt voor zijn deur te staan. En uiteindelijk ga je ook zijn eten, zijn maaltijd, ga je daadwerkelijk ook opeten. Dus dan lijkt me het ook helemaal niet raar als je wat van tevoren wat meer wil weten over die persoon. Tekst die kan er echt een bijdrage aan leveren. En ik verwacht ook dat mensen die in een tekst benadrukken wat hun vaardigheden en capaciteiten zijn als kok. Hè, bijvoorbeeld hoe lang doen ze het al? Hebben ze al ervaring in bijvoorbeeld een restaurant? En waarom doen ze dit bijvoorbeeld? Doen ze het om sociale motieven? Willen ze graag nieuwe contacten maken? Of vinden ze het echt leuk om voor die ander te koken? Dus koks die dat soort elementen benadrukken, zou ik verwachten. Dat maakt indruk op een koper. En die zullen misschien ook eerder geneigd zijn om van zo'n kok een maaltijd af te nemen dan van een kok die dat niet doet. Maar heb je het dan over mensen die hun capaciteit oftewel hun restjes verkopen? Mm-hmm. Of mensen die echt gaan koken voor het platform? Die koks die hebben allemaal. En uiteindelijk zal een afhaler daar een beslissing in moeten maken of een onderscheid in moeten maken. Of überhaupt na moeten denken van vind ik dit belangrijk? Maakt het uit dat iemand op dit platform een maaltijd aanbiedt die voor iemand die misschien wat eerste stapjes wil zetten in een catering business. Mm-hmm. Ja, dat zie je ook voorkomen. Ja. Zeg van goh, ik wil kijken van of datgene wat ik van plan ben in een echte business, of dat echt aanslaat bij mijn markt. Wil ik gaan kijken of, daar ga ik thuis afgehaald voor gebruiken om wat klantervaring op te doen. Mm-hmm. Of er zijn er natuurlijk heel veel hobbykoks, amateurkoks die zeggen van, ik vind het zo leuk om voor mijn buren te koken, voor de mensen om me heen. En de waardevolle sociale contacten die ik daarin opdoe. Dat is voor mij echt de belangrijkste reden om mee te doen. Ja. Dus je hebt een verscheidenheid aan koks die daarin op dat platform aanwezig zijn. Maar wat dat nou doet met die aankoopbeslissing, dat, uh,
Dat weten we nog niet. Dat gaan we nog horen. Ja. Hoe moeilijk is het om een onderzoek te gaan doen wat jij doet naar eigenlijk een relatief specifiek casus binnen de deeleconomie? Mm-hmm. En in sommige definities is het niet eens deeleconomie, afhankelijk welke definitie je pakt. Mm-hmm. Om daar vervolgens conclusies uit te gaan trekken die eigenlijk voor meer deeleconomie breed zijn. Als ik gewoon even advocaat van duivel mag zijn, mm-hmm. Bij deze in ieder geval, ik vraag trouwens geen toestemming, ik ben het. Kun je dus zeggen van thuis afgehaald, ten eerste, het is in veel gevallen geen pure deeleconomie. Je kunt zeggen van ja, uiteindelijk een aantal factoren spelen in op waarom het vertrouwen of reputatie wel niet belangrijk is. Ten eerste natuurlijk, het gaat vaak bij mensen in de buurt, oftewel je hebt echt een fysieke contact met de mensen, terwijl bij heel veel andere initiatieven waar je ziet, heb je dat bijvoorbeeld niet, mm-hmm. of niet direct. En daarnaast gaat het om een product, in ieder geval eigenlijk meer om een dienst, waarbij je eigenlijk, kijk, als je wordt een Airbnb, dan krijg je foto van een huis en dan zie je van oké, het huis ziet er goed uit. Mm-hmm. Natuurlijk heb je geen idee hoe de buren zijn, hoe schoon het is, maar uiteindelijk heb je best wel houvast aan de hand van de foto's. Wanneer het gaat over koken, dan gaat het heel erg om de skills van degene die dat bereidt. Oftewel, heb je eigenlijk veel meer onzekerheden, mm-hmm. In ieder geval gewoon gevoelsmatig, dan bijvoorbeeld bij een huis of bij een ladder. Hè? Van ladder, ja, op zich, ja, er kan heel veel mis mee zijn, maar over het algemeen zit het wel goed. Mm-hmm. Bij de maaltijd kan heel erg veel mis zijn. En dat kan zowel aan de smaakkant zijn, dat kan zo zijn aan het sociale contact van oké, jongens, hè, lekker eten, maar die kok is echt gewoon een wijze eikel. Mm-hmm. Tot aan echt gewoon puur een stukje hygiëne, je wordt er ziek van. Mm-hmm. Dus daar spelen hele andere issues rondom vertrouwen dan binnen andere deeleconomie-initiatieven. Dus hoe goed kun je uiteindelijk straks, als je klaar bent met je onderzoek en je hebt je vooral gericht op de cases afgehaald, ja. Zeggen van deze resultaten zijn eigenlijk generiek door te vertalen naar de deeleconomie in een brede of in de breedste zin van het woord. Ja, nou, dat kan niet. Dus deels. Misschien voor een klein deeltje ook. Dus je zal jouw vraag in hoeverre kun je generaliseren op basis van één case study? Nou ja, dat mooie samenvatting, dankjewel. Ja. dat is natuurlijk niet goed mogelijk. Maar door onderzoek te doen naar een case study of een case study te gebruiken, kun je wel iets leren over zo'n deeleconomie. En kun je wel inzichten krijgen hoe zo'n deeleconomie werkt. En nogmaals, zo'n deeleconomie is heel groot. Er zitten heel veel platformen in. En heel veel smaken en verschillende kleuren van platformen zijn er aanwezig. En ze zijn onderling altijd weer net eventjes niet helemaal één op één vergelijkbaar. Ze doen het allemaal net even weer wat anders. Ze hebben weer net even andere verdienmodellen. Of de gebruikers doen weer mee om andere motieven. Nou ja, zo kun je nog wel doorgaan op hoeveel kenmerken platformen onderling vergelijkbaar zijn. Maar ik denk wel dat de lessen die we trekken uit de casus thuis afgehaald een mooi voorbeeld is voor platformen die zich wat meer richten op het pure delen. Of het wat meer sociale karakter van zo'n platform. Kijk, en daarmee is een casus als thuis afgehaald wel heel goed vergelijkbaar, denk ik. Nou, dus voor wat chat is van oké, platformen met deze kenmerken. Ja. Daarvoor kun je in ieder geval de resultaten kun je, nou, in ieder geval niet één op één doortrekken, maar biedt de resultaten goede handvaten om daar vervolgens mee aan de slag te gaan. Ja, dat denk ik wel. Dus als je denkt van oké, thuis afgehaald heeft kenmerk X, Y, Z. En ik heb een tweede platform die heeft kenmerk in ieder geval X en Y. Nou, dan kun je al wel mooi een redelijke vergelijking maken of een voorspelling maken van hoe bijvoorbeeld de reputatie of misschien die tekstbeschrijving van die verkopers daar een rol in gaat spelen. Ja. En dat bijvoorbeeld een totaal andere platform even pakken, bijvoorbeeld Uber, hè, de taxidienst. Dat is totaal anders dan thuis afgehaald, zowel qua product, zowel qua kenmerken. En daar zou dus heel goed kunnen zijn dat die variabelen, zoals reputatie of die tekstbeschrijving, een hele andere rol gaan spelen. Dus je blijft dus ook continu onderzoek nodig hebben in die deeleconomie, die een licht kunnen laten werpen of laten schijnen op die verschillende
platform waaruit de deeleconomie is opgebouwd. En nou, ik probeer dat voor een klein stukje te doen, van een klein hoekje van die deeleconomie. En denk van, nou, dan heb ik daar in ieder geval al met een klein zaklantaarntje al wat meer licht op kunnen werpen. Maar er blijft een hele grote, op dit moment nog een hele grote donkerte, of, ja, heel veel donker over. Waar nog veel meer onderzoek nodig is. Ja, en, ja. Dus ook met iedere onderzoeker die ik spreek, zegt uiteindelijk... Het moraal van het verhaal is, we moeten meer gaan onderzoeken. En iedereen dacht van, ja jongens, kap nou. Maar daar zit zeker een kern van waarheid in. Daar ben ik absoluut mee. En dat is ook gewoon zo. Dat maakt ook dat er ook zoveel mensen met dit onderwerp bezig zijn. En dat in zijn totaliteit stuur je dit onderwerp steeds een stukje voort. En weet je steeds iets meer. En blijft dat ook noodzakelijk. Ja. Maar goed, in mijn eentje, even terugkomen op de vraag, kun je met die ene casus... Ja, in mijn eentje kan ik dat natuurlijk nooit doen. Maar ik probeer wel, mijn ambities wel, om een klein stukje van die deeleconomie net even wat meer bekender te maken. Nou, volgens mij werkt dat op deze en deze manier. Ja, hartstikke goed. Ik denk dat het heel belangrijk is om daar meer duiken. En ik denk ook uiteindelijk misschien uiteindelijk ieder onderzoek op het eind wel meer vragen oplevert, maar wel betere vragen. En ik denk dat het wel belangrijk is om er gewoon meer bewust van te zijn. En deels omdat het gewoon heel belangrijk is, deels ook om gewoon een beetje door de marketing bullshit heen te prikken die we verder om ons heen horen. Ik denk dat het goed is om daar gewoon heel erg kritisch in te blijven. Als laatste, ik heb net voor mijn reputatie en rating expedition heb ik eigenlijk vijf hoofdvragen. Ik zie ook op je blaadje dat je daar al van tevoren over hebt nagedacht. Dus laten we daar als laatste op ingaan. Eigenlijk de eerste vraag is eigenlijk, hoe werken deze systemen? Wat zie je daarin gebeuren? Nou, als je het hebt over reputatiesystemen en hoe werken die? Of hoe werkt de reputatie? Dan zou ik kunnen zeggen van, nou, er zijn in ieder geval twee mechanismen die in ieder geval heel belangrijk zijn bij waarom reputatie eigenlijk werkt. En de eerste is een control mechanisme. En dat control mechanisme wil zeggen dat we door middel van controle eigenlijk vooraf al het gedrag van die verkoper kunnen beïnvloeden. Want door ons oordeel achteraf kunnen we het gedrag vooraf beïnvloeden. En dat komt natuurlijk omdat die verkopers gevoelig zijn voor een goede reputatie. En ze zijn gevoelig voor een goede reputatie omdat dat hun omzet in de toekomst gaat beïnvloeden. En daardoor zullen ze zich ook eerder betrouwbaar opstellen en betrouwbaar gaan handelen. En ze zijn dus ook heel erg afhankelijk van onze goede beoordeling achteraf. Dus dat is dat controlemechanisme. En het tweede mechanisme is een learning mechanisme, zoals dat wordt genoemd. En wij als koper kunnen leren van de ervaringen van anderen die al eerder zaak hebben gedaan met die verkoop in het verleden. En als wij die ervaringen zien, dus bijvoorbeeld in beoordelingen met sterren of feedback in de vorm van textuele feedback. Dan kunnen we uit die ervaring lessen trekken en dan kunnen we al een beslissing maken. Op dit moment wil ik wel met die verkopen in zee. Dus dat zijn twee belangrijke mechanismen hoe reputatie werkt. Dan komen we bij de tweede vraag. Zijn ze echt nodig? In ieder geval ook, ik gebruik zelf Airbnb regelmatig, of in ieder geval af en toe. En ik was pas op Parijs, bij WeShareFest, Airbnb gehad voor een week. En vervolgens, dan moet je inderdaad elkaar waarderen. En je krijgt pas zien wanneer de ander het ook heeft ingevuld. Slim systeem. En ik las haar waardering. Ik dacht van, jongens, wat een middle of the road bullshit is dit. Vervolgens, toen las ik mijn waardering, dacht ik van, goh Martijn, nu doe ik hetzelfde. Hè? En dan heb je allemaal zinsfragmenten als van, he was an awesome guest, I would highly recommend him. Dus eigenlijk ben je elkaar aan het pleasen. Zeker omdat je ook weet dat je elkaar beoordeelt. En vervolgens ben ik eigenlijk al mijn andere recensies gaan lezen. En ik dacht van, ja, dit is eigenlijk gewoon, dit gaat helemaal nergens over. Dus eigenlijk is mijn vraag, en is ook natuurlijk al eerder in het gesprek voorbij gekomen. Zijn die systemen echt nodig? Ja en nee. Ja, omdat... kijk, dit soort transacties in de deeleconomie, die spelen zich initieel online af. Je gaat eerst online met elkaar kennismaken. En
de online omgeving brengt met zich mee dat ten eerste heel veel, wat ze dan noemen, informatie-asymmetrie is. De verkoper weet uiteraard veel meer over zijn product en dienst die hij aanbiedt dan jij als koper dat weet. En de online omgeving kan daar met bepaalde dingen die informatie-asymmetrie een beetje opheffen. Hè? Door bijvoorbeeld van die foto's te bekijken, teksten te bekijken. Maar reputatie is dus ook belangrijk om die informatie-asymmetrie op te heffen. Hè? Want je hebt gewoon die oordelen van die andere mensen nodig van, ja, is datgene wat die verkoper zegt dat hij aanbiedt, klopt dat ook een beetje? Komt dat ook overeen met de werkelijkheid? Maar dat is mijn vraag van, is dat echt nodig? Want uiteindelijk als je bijvoorbeeld kijkt naar bijvoorbeeld, hè, je gaat vliegen via KLM, mm-hmm. dan vertrouw je erop dat de werkgever KLM ook individueel zijn of haar werknemers beoordeelt. En je legt eigenlijk verschuif je dat peer-to-peer controlemechanisme naar to business. En op het moment als je weet van, goh, weet je wat, Airbnb die checkt alles handmatig en die doet allemaal background scans en uiteraard is er mogelijkheid tot een klachtenlijn als er iets misgaat. Maar voor de rest vertrouw ik eigenlijk in het merk en daardoor heb ik eigenlijk niet zozeer die peer-to-peer reputatiemechanisme nodig. Ik denk dus wel dat we reputatie wel nodig hebben. Peer-to-peer reputatie nodig. Ja, peer-to-peer reputatie hebben we wel nodig. Hè. Uiteraard ook wel van het platform. Maar gegeven dat je die vertrouwt. Dus hè, we vertrouwen Airbnb. Ik wil daar prima zaken op doen. En ik ga dus in zee met al die verschillende verkopers of niet. Ja, dan blijft reputatie wel nodig. Maar er zijn wel kanttekeningen te plaatsen bij reputatie. En dus daarom ook een beetje mijn tweezijdig antwoord van ja en nee. Kijk, reputatie, daar is wel kritiek op gekomen. Omdat reputatie zelf niet altijd even betrouwbaar is. Een aantal redenen. Dus, er is bijvoorbeeld heel weinig discriminatie in de reputatiescores die worden gegeven op zo'n platform. Bijvoorbeeld bij Airbnb is het mogelijk om 5 sterren te geven op verschillende onderdelen. En uiteindelijk is er ook een totaalscore van 5 op een schaal van 5, 1 tot 5. En dan zie je dat volgens mij 95% van de beoordelingen zitten altijd op 4,5 ster of hoger. Dus je kan wat dat betreft heel weinig onderscheid maken in de kwaliteit tussen de verschillende aanbieders. Het zorgt er volgens mij wel voor dat slechte aanbieders wel per definitie misschien van niet op die markt aanwezig zijn. Maar binnen in die markt kun je met die reputatiescores heel weinig onderscheid maken. Hè? Dus er is weinig discriminatie mogelijk. Daarnaast zijn reputatiesystemen ook wel ontvankelijk voor manipulatie. Dus een concurrent zou misschien negatieve feedback met opzet kunnen achterlaten voor een andere concurrent. En op die manier op een oneerlijke wijze reputatie kunnen beïnvloeden. Of juist iemand vraagt zijn familie of vrienden of doet het juist zelf. Om zijn reputatie te beïnvloeden op een positieve manier. En op die manier wordt reputatie ook gemanipuleerd. En wat ook heel belangrijk is dat feedback ook niet altijd wordt gegeven door de transactiepartners. Dus in jouw voorbeeld heb je wel netjes feedback gegeven over jouw ervaring in relatie tot het appartement waar je in verbleef. Maar heel vaak wordt het ook niet gedaan. Hè. Meer dan 50% van de gevallen wordt er gewoon geen feedback gegeven. Nou, dat zijn allemaal ervaringen waar we helemaal niks van af weten. En die toch wel waardevol, denk ik, zijn ook over het gedrag van die verkoper. Dus ja, ook de reputatiesystemen zelf zijn niet altijd even vlekkeloos. En daar valt ook echt wat op aan te merken. En weten we eigenlijk wel wat er gebeurt in die reputatiesystemen? Ik denk dat dat ook al een van de discussiepunten moet zijn. Hè? Bijvoorbeeld bij Airbnb. Mm-hmm. De textuele dingen zijn openbaar. Maar we hebben geen idee in ieder geval wat de ingrediënten zijn van die 0 tot 5 star rating. Want bij Airbnb, daar kun je in ieder geval, als je moet waarderen, kun je zeggen, goh, weet je wat. Wat is de publieke feedback die je geeft? Mm-hmm. Wat is de feedback die je aan Airbnb geeft die de verder niet mag zien?
En wat wil je nog tegen de werkgever zeggen, even buiten alle publiekelijke stukken om? En zelfs bijvoorbeeld met Uber. Hè, we weten ook dat Uber ook trackt van hoe hard je rijdt, hoe hard je remt, al dat soort dingen. Maar we hebben eigenlijk geen idee van op basis waarvan die rating wordt neergezet. Dat kan ook zo zijn. Ja, kijk, bijvoorbeeld eBay ontwikkelt ook een bepaald algoritme waarop zij een uiteindelijke percentage geven aan een verkoper. Ja, niemand heeft inzicht in dat algoritme. Kijk, het wordt vast wel opgemaakt uit de verschillende onderdelen en hoe we die waarderen. Maar ja, we moeten eBay maar vertrouwen op hun blauwe ogen dat percentage wat daar wordt gezegd, dat ook een goede weerspiegeling is van de werkelijkheid. Ja, dat weten we niet. En in hoeverre zou dat openbaar moeten komen? Ja, vraag ik me toch wel een beetje af. Want ik geloof ook wel van, ja, dat zijn ook wel bedrijfsgeheimen. Maar ik denk niet dat eBay eraan ontkomt om daar enige transparantie over te geven of enig inzicht in te geven. Want het is wel een beïnvloedende factor in alle transacties op dat platform. En doen we dat nu? In ieder geval, voor zover jij bent tegengekomen? Dat zou ik niet weten. Dan zou ik echt weer even hun website erbij moeten pakken en te kijken of ze dat doen. Maar nou, dat weet ik niet. Maar ik kan me wel voorstellen wat je zegt van in het kader van integriteit, transparantie, dat we daar als gebruikers best wel iets over willen weten en misschien ook iets over moeten weten. Ja. Nou ja, en soms is trouwens reputatie ook niet nodig in de zin van platforms als PeerBee, die werken ook heel goed zonder reputatie. Zonder al die variabelen met die sterretjes en met die feedback. Dat is daar compleet afwezig. Dus je hebt ook platformen waar het gewoon, gewoon niet noodzakelijk is. Ja. Omdat mensen op andere bronnen van vertrouwen leunen en niet zozeer op reputatie. Ja, misschien kun je ook zeggen uiteindelijk dat platformen heel erg gaan inzetten op een reputatiesysteem. Om dan een soort van zelfregulerend systeem neer te zetten. Waardoor ze eigenlijk zelf minder werk hebben aan klant- en klachtenservice. Mm-hmm. Op het moment dat je gewoon als platform gewoon heel erg sterk staat in je merk, maar ook in je klachtenafhandeling, dan is misschien uiteindelijk het reputatiesysteem minder van belang. Kijk wat naar marktplaats.nl. Mm-hmm. Hun reputatiesysteem is natuurlijk echt gewoon, gaat eigenlijk nergens over. Nee. Want ja, je kunt nergens een referentie achterlaten. Het enige wat je ziet is gebruikersnaam en hoeveel jaar je lid bent. Nou ja, je kan vandaag 20.000 profielen starten die over 10 jaar allemaal profielen zijn met 10 jaar marktplaatservaring. Mm-hmm. Maar toch blijven er wel gewoon op bezig. Ja, dus Marktplaats is ook zo'n voorbeeld die weinig reputatie informatie aanbiedt over verkopers of kopers trouwens ook. Mm-hmm. En dat desondanks toch heel goed werkt. Het heeft gewoon heel veel succes. Ja. Dus blijkbaar zijn er andere factoren in het spel waar mensen hun vertrouwen aan ontlenen. Ja. Dus ja, reputatie is dus niet altijd nodig. Nee. Ja en nee. Dus, ja. Laatste vraag, want in de zijn we ook al bijna een uur aan het, aan het kletsen. Hartstikke interessant sowieso. En ik denk uiteindelijk de juiste gesprekken die helpen weer om bepaalde gedachten te vormen. Ook voor de mensen die dit kijken en luisteren. Laatste vraag, wat zijn volgens jou ingrediënten voor een duurzaam reputatiemodel? Oftewel, wat zijn dingen die je hebt tegengekomen of die gewoon in je gedachten zitten? Waarvan je zegt, goh, dit zijn, dit mist er nog in. Hè? Bijvoorbeeld, bijvoorbeeld wat ik zelf heel erg mis is het recht om fouten te mogen maken. Want uiteindelijk, als je fouten maakt, daar leer je van en daarvoor word je beter van. Mm-hmm. Maar als een fout maakt, betekent dat je 1 ster krijgt van een paar mensen, ja, waardoor je geen transactie meer hebt, ben je niet meer geneigd om je nek uit te steken, waardoor je uiteindelijk ook niet meer zult leren groeien en innoveren. Ja, dat ben ik ook wel met je eens. Ik denk dat een ingrediënt voor een duurzaam model, voor in de toekomst, zou ook moeten zijn van, is reputatiedata van bijvoorbeeld 10 jaar geleden nog wel relevant voor de manier waarop ik nu handel? Stel, 10 jaar geleden was ik nog een onervaren verkoper die fouten maakte in de manier waarop hij zijn product of dienst aanbood. Moeten die ook nog meetellen nu in het heden? En dus de houdbaarheidsdatum of de houdbaarheid van reputatiedata? Ja, exact. En ik denk dat dat misschien niet het geval zou moeten zijn. Dat je zegt van, nou ja, we grijpen wel terug op een bepaalde periode, misschien maximaal 5 jaar geleden, of misschien 1 of 2 jaar geleden.
Want dat is de meest relevante en betrouwbare reputatiedata zoals ik nu ben. En is het dan ook eerlijk, is het dan ook relefant om reputatiedata van bijvoorbeeld 10 jaar geleden nog steeds te laten meetellen? Dus ik denk dat dat niet zou moeten zijn. En waarom zou je ook niet offline reputatie kunnen meenemen naar online reputatie? Dus als ik al 10 jaar succesvol ben in mijn werk als loodgieter, offline. Ik heb gewoon een offline goede business in. Ik heb daar gewoon heel veel succes in. En ik heb daar ook een goede reputatie opgebouwd in een lokale klantenkring, zou ik maar zeggen. En op een gegeven moment besluit ik van, nou, nu wil ik ook online gaan. En ik ga op een website zoals, volgens mij Crocker of zo. Dat is een website waarop je online diensten kan aanbieden. Of Werkspot. Of Werkspot, inderdaad. Dan moet ik met 0 reputatie in 1 keer beginnen. Terwijl ik toch een offline reputatie heb van 10 jaar lang al. Dus ja, we zouden toch moeten nadenken van naar manieren waarop ik eigenlijk mijn offline reputatie kan meenemen naar mijn online business. Dus dat zou eigenlijk ook heel mooi zijn als dat zou kunnen. Dat mensen niet helemaal vanaf 0 beginnen. Daarnaast eigenlijk ook van, en dat is volgens mij ook wel een hot issue van, ja, kun je die reputatie die je op verschillende platformen hebt opgebouwd, nou ook eens een keer meenemen naar een andere platform. Stel dat ik heel nauwkeurig ben op Airbnb. Ja, dat is een van die factoren waar je op mensen kan beoordelen. Dat is nauwkeurigheid. Nou, daar score ik hoog op. Heb ik een hoge reputatie op. En vervolgens zeg ik, nou, ik wil naar een platform als Werkspot. En daar is nauwkeurigheid ook een belangrijke vaardigheid. Nou, zou ik dat dan niet gewoon kunnen meenemen, mijn reputatie van Airbnb, naar Werkspot? En mijn reputatievariabelen op nauwkeurigheid, zodat ik daar weer ook opnieuw die business kan beginnen. En misschien als laatste denk ik van, ja, die platformen zouden ook met elkaar die reputatie kunnen uitwisselen. Nu zijn al die platformen allemaal silo's, waarin je die hun eigen data hebben, die hun eigen gedrag van gebruikers monitoren, maar onderling is daar totaal geen uitwisseling in. En ik denk dat ze de deeleconomie ook groter zouden maken als ze die data ook zouden uitwisselen met elkaar. Zodat ze ook meer te weten komen over hun eigen gebruikers en dat die platformen ook met elkaar gaan delen. Ja. Want met elkaar is het tot nu toe totaal geen deeleconomie. Dus deelplatformen moeten ook zelf gaan delen? Absoluut. Ja, absoluut. Lijkt me goed. En ik denk, ik kan me voorstellen dat dus niet alles willen delen, maar je kunt wel een soort van basisdrempel neerzetten van jongens, dit zijn dingen die we delen en daar maken we elkaar sterker van en dit houden we voor onszelf om ook onze concurrentiepositie ook te behouden, ja. Business-wise gezien. Ja, nou ja, er is een voorbeeld bekend waarin iemand Airbnb of zijn klant op Airbnb had opgelicht en vervolgens ging hij weer door naar een ander platform en deed hij daar hetzelfde trucje weer. Ja. Nou ja, als die platformen met elkaar hun les hadden uitgedeeld, dan was dat natuurlijk niet voorgekomen. Ja, dan loop je wel het risico even, de andere helft van het verhaal, dat je een soort van collectieve blacklist creëert. Waar dat is, als die terecht is, dan vind ik het niet erg. Ja, ja. Maar mensen mogen wel fouten maken. Ik bedoel, dat blijft en dat is ook zo. Maar waarom niet een blacklist hanteren als die wel terecht is? Ja, ja. Oké, super. Heeft verder jouw onderzoek, wat is jouw timeline voor de komende tijd? Wanneer? Het onderzoek waar ik nu mee bezig ben met reputatie en de tekstbeschrijving, dat hoop ik dit jaar mijn resultaten te kunnen verzamelen en daar een mooi artikel over te kunnen schrijven en te kunnen indienen. Daarna wil ik graag heel graag een vragenlijstonderzoek doen om wat meer te weten te komen over die verschillende perspectieven ook. En dat tussen platformen vergelijken. Dus dat zou ik nog steeds graag met thuis afgehaalde gebruikers willen doen. Maar ook een tweede platform eraan willen toevoegen om die vergelijking te kunnen maken. En ook iets meer te weten te kunnen komen over de deeleconomie. En als laatste zou ik graag een interventie willen ontwikkelen die meer inzicht geeft in het vertrouwen tussen gebruikers. Dus dat mensen van tevoren al wat nog meer en elkaar op betrouwbaarheid kunnen schatten dan de manier zoals het nu gebeurt. Ja. En uiteindelijk hoop ik dan in 2019 klaar te zijn. Kijk, ik zeg laten we daarvoor gaan.
Precies. Ja, hey, super dank voor het delen van je tussentijdse inzichten. Ja, graag gedaan. Vond het leuk om te doen. En veel succes met de volgende stappen en we houden van je.